Er is een nieuwe plaat en jullie zijn geïnspireerd geraakt door Volendam. Nee, we hebben een tijdje terug hebben we zo voor de gein een keer een plaatje opgenomen onder de pseudoniemen Huisman en Van Diepen. En hebben we eigenlijk niet echt uitgebracht, hebben we gewoon op YouTube gezet. En hebben we zoveel reacties op gekregen en hebben ze gevraagd waarom doen jullie daar niet meer mee? Ja, dat hebben we nu dus gedaan. Gebroeders Co zingen niet uit Volendam. Ja, het is eigenlijk een soort ode aan Volendam, hè? Want ja, die maken zo verschrikkelijk goede liedjes. En ja, er zijn natuurlijk wel ook artiesten die ook wel scoren, maar wij scoren wel de laatste jaren wel heel erg veel. En we komen niet uit Volendam, dus we dachten nou, raar moet ik veel waar we vandaan komen, wordt ook wel het Volendam van het zuiden genoemd. Dus toen dachten we, nou, dan maken we gewoon een liedje niet Volendam. En volg als ambiance echte Gebroeders Co nummer. Maar het is wel een beetje een sneer naar Volendam, toch? Nee. Hoor jij er iets in dan? Wij zingen gewoon, nee, wij komen niet uit Volendam. Is dat om te scoren nodig dan? Nee dus. Hoeveel inwoners heeft Volendam? Ik heb geen idee. Nou, laten we zeggen 20.000. Nou, de rest van Nederland komt niet uit Volendam, dus ja, daar zingen wij gewoon over. Ja. En iedereen mag het interpreteren zoals ze zelf willen natuurlijk, maar ik denk dat iedereen gewoon wel weet wat wij bedoelen met het liedje. En wij zingen gewoon niet Volendam. We zingen het niet, hè, toch? Nee, maar bedoel, ja. Hey. Laten we terugblikken naar 2013, want het jaar zit er bijna op. Hoe was 2013 voor de Gebroeders Co? 2013 was, ondanks de recessie, was voor ons een heel goed jaar. Met als hoogtepunt? Ja, de Blauwe Stier natuurlijk. Mega gescoord met de Blauwe Stier. Koning Puls niet te vergeten, nummer 4 gestaan, top 100 volgens mij. Als hoogtepunt eigenlijk wel... Ja, in Duitsland, hè, daar hebben we de 8e single uit nu. En ja, dat is ongekend wat daar gaat gebeuren. En dat blijft maar doorgaan, want iedere single die we nu maken, zingen we ook in Duits in. En die gaat gelijk door naar Duitsland. Dus alles bij elkaar hebben we een heel goed jaar gehad. En we gaan het heel goed afsluiten in het Gelderdoom, denk ik. Op 14 december.